Goedemiddag en welkom bij Joet. Er wordt met man en macht werken om de 16e Alversterrentocht mogelijk te maken. Maar het is nog lang net zo vier. We namen in het zuidwesten van de provincie binnen de problemen. Dat weer het boodschap van de morgen in het WTC-hotel in Ljouwert. Dat even het centrum van Nederland weer. Ik ben de ijsmeester. Wij bepalen met elkaar. IJs is kwalitatief uitstekend. Ik heb zelden zulk mooi ijs gezien. In 5 dagen erin gegroeid. Op zich al een bijzonderheid. Hardelingen. Altijd een probleemgebied. Met brak water is gewoon bijna al sterk. En we gaan voor de hoofdprijs. Maar dat zal de natuur. En de natuur regelt hier alles in deze wereld. Het is vandaag volle maan. Nee, morgen is het volle maan. En dan gaan we kijken wat die maan gaat doen. Slaat hij om naar de goede kant en houden we de wind in het oosten. Dan ben ik de grootste optimist van Friesland. Dank je wel. We kunnen vandaag helaas geen uitspraak doen over een datum of over een kanspercentage, hoe ver het is. Ik kan u verzekeren dat we met z'n allen keihard werken om die route te optimaliseren. Op die Alversterrenroute binnen nog behoorlijk wat zwakke plakken. Een van de grootste kniepenpunten is de Luts bij Balk. Het rayonhaat van Gastelan roept vrijwilligers op om te helpen om de sneeuw van het ijs te helpen. De help van de vrijwilligers is botnedig, want op grondplakken in de sneeuw in wekken beverzen. En dat jouwt heel zwak ijs. Het rayon Gastelan wordt van de middag al banen onlissen, maar de ijsvaarmachine van 100 kilo zakken troch het ijs. Als het ijs in de Luts net beter wordt de route mogelijk online. Hoeveel mensen moeten je helpen? Want het is nogal een eind wat er sneeuw vrijmaken wordt. Nou ja, we kunnen wel 100 erbij hebben. Hè? En dat zal ik een knappe scootbuisje meenemen dan. Maar er zitten een paar huddenwerkers tussen, hekkels jongen. Dus wat dat betreft, dan gaat het de goede kant uit. Ek op een Slettemermar binnen de meesten van het rayon Sleert drok in het spier. Ze zetten een route uit oer de mar om de zwakke plakken heen. Arjan Stroetinga van Waskemar is van de middag Fries kampioen marathon op natuurreis worden. Op de baan van Hilpen bleus Stroetinga zijn ploeggenoot en titelverdediger Jorrit Bergsma voor. Een wichtige dag voor de toekomst van de Alverloven in Haas. Joet boegde de Rier van Steert in Den Haag op een nieuwe milieuvergunning voor de rek. 2 juli is de eerste milieuvergunning voor de rek vernietigen. Nevens de experts van de Rier van Steert zelfs wie er nog te volle onduidelijkheid over de uitstoot en de steurings in het productieproces. We kregen omring kans om voor een nieuwe vergunning de constatieerde gebrekken te verhelpen. Nevens de stichting Afval over Nee is omring daarin liekwas net slagen. Zodat er een goede kans is dat de milieuvergunning nou inlutsen wordt. We hebben zien van de morgen nog dat de smoke zichtbaar is. Dat mij helemaal net, zien de techniek. En we hebben ook al je stankklachten. 148 mensen klagen over stank. Flink wat wetteroerlijst in een kantoor van het UWV in Ljouwert. Troch een sprongen wetterleerings die een grutpad van het gebouw blank. Afgelopen weekend is zo is gebleken, is er een waterleiding geknapt. Ergens tussen het plafond, tussen de eerste en tweede etage. En dat heeft dit als gevolg. De goed 100 medewerkers binnen van de morgen naar huis gestuurd of haar onderdak kregen in een oorkantoor van het UWV. Geluk bij een ongeluk is dat een pad van het personeel training had in het WTC Expo. Wat we nu doen is het gebouw zo snel mogelijk weer schoonmaken. De vloerbedekking reinigen en bekijken of we dat moeten vervangen. En het pand zo snel mogelijk weer operationeel krijgen. Hoe langer het koud blijft, hoe meer bisten ervan te lijden ha. Bij de bistenopvang komen heel iets meer vogels die het zelfs net meer redden. En van de morgen zakten 3 ponies troch het ijs. In Drachtste Compagnie gingen 3 ponies op avontuur. Maar na een paar meter op het ijs zakten ze er terug. Een 4e pony sloeg alarm. En toen raakte ik super met zijn paniek. Ik dacht, die ben oer de sleet door het ijsgang en die ben verderop de dik op. Maar toen raakte ik dus het loont uit, toen zei ik sporend op een sleet. En dan misschien wel 30, 40 meter verderop, de lijn dus het ijs heen, de lijn in de sleet. Met hulp van boorlui en letten de brandwacht binnen de ponies uit het koude wetter hellen. Ze binnen de goed verwijk aan. En bij de vogelhelling in Oerterp binnen van het weekend verschillende winterslachtoffers binnenbracht. Liekels deze fuut die een poort kwijtrekken is. En gewoon zwan die het haar zelfs net redden kunnen. En dan zoeken we naar de waarsverwachting. Joen en vannacht neemt de bewolking toe. Er is matige ontstrange frost, min 12 of min 13 graden. In het westen en noordwesten binnen de temperaturen minder leeg, zo onder min 7 of min 8 graden.
en morgen. Bewolking en zinnen, het is droeg. De temperatuur loopt 3 of 4 graden onder nul en nachts is het dan -6. En dit weer het nieuws van nou om 6 uur. Dan is Joert te weer, maar zelfs het laatste nieuws en langere reportages. Dadelijks heer en boppenslag en daarin stiert de Alve Sterrentocht centraal. De gast is Peter de Vries. Nog een mooie dag verder.